De overheid wil eerst infrastructurele en werkgelegenheidsprojecten uitvoeren met de 1,8 miljard US-dollar lening van de Islamic Bank. Dit heeft regeringswoordvoerder Winston Lucking gisteren gezegd na de laatste hearings van die dag op het presidentieel paleis. Er is gekozen voor infrastructurele werken omdat na evaluatie is gebleken dat het ministerie van Openbare Werken over projecten beschikt die het snelst geïmplementeerd kunnen worden. De zogenaamde bestekklare projecten. Die liggen in de sfeer van bruggen, van wat wegen aanleg, van waterwegen, van rehabilitatie van de natte infrastructuur, er zitten sluizen erop, maar ook verbindingswegen die agrarische buurten zouden kunnen ontsluiten, zoals bijvoorbeeld de weg in de omgeving van Laarwijk, die een verbinding zou moeten brengen en ervoor zou moeten zorgen dat belangrijke agrarische gebieden ontsloten worden, zodat de productiviteit daar teruggebracht kan worden. Want het is de bedoeling natuurlijk, we moeten ervan uitgaan, het is een lening welke terugbetaald moet worden. En dat daarom gekeken wordt, hoe kan de productie gegarandeerd worden. Er zijn projecten gekozen om een snelle start te kunnen maken. Eén, om werkgelegenheid te kunnen garanderen, te verbreden. En kijken naar het duurzame instrumentarium voor productie. We hebben gekeken naar constructiewerkzaamheden, bruggenbouw, die hebben te maken met job creations, toeleveringsbedrijven die ook een broodje kunnen verdienen. Dus dat zijn de projecten die het snelst van start kunnen gaan, omdat ze reeds bestekklaar waren bij openbare werken. Andere waren reeds goedgekeurd, maar konden toen de tijd niet uitgevoerd worden vanwege het gebrek aan financiële middelen. Het bedrag dat gereserveerd is voor de projecten van het ministerie van Openbare Werken ligt tussen de 300 en 400 miljoen Amerikaanse dollar, zegt Lucking. Velen die de hearings bezochten hebben hun bezorgdheid geuit over de hoogte van het bedrag. Volgens Lucking zijn ook projecten van andere ministeries geregistreerd. Zo zal het Parasol-project worden uitgevoerd en komt er nog een LISP-3, een sociaal woningbouwproject waarbij een honderdtal huizen gebouwd zal worden in het binnenland en in de districten. Het Parasol-project komt op Sanderij. Het Parasol-project werken gaat moeten plaatsvinden in de omgeving van Sanderij, waar een uitgebreid scholencomplex met verblijffaciliteiten voor studenten, voor leerlingen, maar ook voor de ouders of de mensen die daarvoor oppassen zouden moeten zorgen, zodat de scholen en mensen in die omgeving, in plaats van die lange weg richting Paramaribo te hebben, drukt het voor mij dat het Parasol-project een van de projecten is die praktisch in de uitvoeringsfase zit. We moeten ook kijken naar woningbouw. Bijvoorbeeld heeft men goedgekeurd het LISP-model 1 en 2, die zijn in goede aarde gevallen en is nu praktisch een beslissing genomen om voor te gaan met bouw van constructie van woningen middels een LISP 3. Dat betekent dat er een honderdtal woningen gebouwd zullen worden. Bijvoorbeeld voor in het binnenland en overige districten, voor de politie, voor brandweer, maar ook voor volksgezondheid en het ministerie van Onderwijs. Winston Lucking. Volgens hem staat ook de landelijke rehabilitatie van 50 polyklinieken op de lijst. Deze rehabilitatie moet ervoor zorgen dat de volksgezondheidsvoorzieningen verbeterd worden. Aldus de regeringswoordvoerder gisteravond op het presidentieel paleis. Verschillende politieke partijen waren uitgenodigd voor de hearings. ABOP, PALU, DOE en de VHP zijn ingegaan op de uitnodiging. De NPS en de Pirjaya Luhur hebben afgezegd. Voor vandaag zijn de VES en het tripartiet overlegorgaan uitgenodigd voor de bijeenkomst op het presidentieel paleis.